En dan gewoon voor weer met leedje nummer 4 nu again. Voor de vastelavond geboren van de Childrense Honden. Buurmans. De tekst en melodie zijn van Dagmar Gladese, Yvonne Zende en de muziek is van Ruud Prikke. Je vindt de tekst op bladzijde 12. En wat je hier zoekt is toch dat belangrijk is met doen, want die doen nog 11 jaar met en voor hun geldt eigenlijk de spas van te vuren is groter als de spas bij de muziek. Het eigenlijk bierlegingsconcours zit bij hun eigenlijk voor de spanning, hun hebben eigenlijk hun spas al vooraf gehad. Ik hou nog niet langer in spanning. Hier zijn de Childrense Honden voor de vastelavond geboren. 3, 2, 1. Alone.